Kom maar zo. Ik zie bijna opluchting. Ja, het was zo'n moeilijk jaar. Ja, ik had problemen met mijn schouders. Ik stond veel langzamer in de trainingen. En op een gegeven moment ging ik de dagen aftellen. En als je dat gaat doen, ja, dan gaat het gewoon niet goed. Maar mijn coach Philippe, ja, ik train in Frankrijk. En die zei, je moet in jezelf geloven. En ja, je kan, nu heb je, je mist minder power op de 400. Maar je kan iets doen op de 10 kilometer. Dus blijf deze laatste week nog in jezelf geloven. En in de race voelde het zo lekker. En toen dacht ik, ik probeer gewoon iets. Ik ga iets doen. Maar je bent zo'n haas. Ik weet niet, het is helemaal geen fijn gevoel om voorop te zwemmen. En je denkt, ik word straks nog voorbij gezommen door iedereen. Maar ik zag op een gegeven moment dat posities wisselden achter me. Weet je, eerst was een blauwe badmuts, dan een zwarte, dan een witte. Toen dacht ik, volgens mij probeerden ze het allemaal, maar ze redden het niet. En die laatste kilometer dacht ik nu gewoon door, ja, rachen noem ik dat. Ik zwem al zo 3 jaar zoveel in Frankrijk. Dacht ik, ga ik de laatste kilometer, moet ik gewoon de race van mijn leven zwemmen. En de laatste 400 wist ik het. En de laatste 10 meter dacht ik, oh, ik ga je plak hard aantikken. Het voelt zo goed, maar vooral omdat het zo'n moeilijk jaar is geweest. Anders had ik hier niet zo lopen huilen, denk ik. Maar ik heb toen in de trainingen afgelopen maanden, ja, ook een beetje lopen huilen. En omdat het niet goed ging. En ik ging dagen aftellen. Ik dacht, dat wordt niks. En toen op het EK miste ik de boei, maar ik ging wel winnen. En toen kreeg ik weer wel zelfvertrouwen. Maar wanneer komen dan de emoties naar boven? Ja, toen ik aantikte en ik dacht, ik zie mijn zus zo. En mijn ouders aan de lijn. En toen dacht ik, die hebben ook zo meegeleefd. En ja, zelfs Philippe, die kan ik nu een dikke kus op zijn wang geven. En normaal is die koud als wat, maar ik denk dat hij nu apetrots is. Kan je zeggen dat je hem wint omdat je het hardst getraind hebt? Ja, ja, want die Française die bij mij traint, die controleert alles altijd. En die won vorig jaar op het WK. En ik had het er toevallig een week geleden met mijn zus over. Ik ga altijd hard, altijd max, ik geef altijd alles. Maar je gaat het een keer opbreken en nu kwam het eruit dat ik, ja, dat ik de beste was. 3 jaar lang zo hard trainen, 90 kilometer in de week. En ja, af en toe huilen omdat het zo lang is en zo pijn. En deze race was dan zo makkelijk eigenlijk. Ja. Komt er dan ook nog een gelukzalig gevoel of moet dat nog even wachten? Ja, ik weet niet. Ik voel me gewoon heerlijk. Ik wil dit echt gewoon vieren en, met mijn zus. Want ze woont ook in São Paulo, dus ik kan nu een weekje bij haar zijn en haar zien. Ja, en mijn ouders thuis die zitten waarschijnlijk helemaal te huilen. Kijken overal, alle kanalen, tv, ja, die konden niet komen. Het is gewoon te duur om hierheen te gaan. Dus ja, ik hoop dat ik iedereen trots heb gemaakt. Wat denk je zelf? Ja, ik denk het wel. Maar het mooiste is nog om te winnen met zoveel voorsprong. Dan ben je gewoon echt de beste, zeg maar. Niet toeval. En Nederland had dit ook een beetje nodig, hè? Ik denk dat je Nederland ook in één keer weer een hele boost gegeven hebt. Ja, daar lopen ze trouwens. Maar ja, weet je, de media ging toch schrijven dat het met het zwemmen niet goed ging. En dan gisteren was dat programma op tv, dat je met Inge Renomi, of dat dan nog effect heeft op het hele team, dat het hele team niet dan down is. En je moet je daar niet door laten afleiden. En ik denk dat ik dat dan wel heel goed heb gedaan. En Ferry die moet morgen en die moet zich dan niet laten afleiden door dit, door al aan goud te denken. Die moet dan gewoon zijn race nog doen. En dat is best moeilijk, want ja, hun gaan bijvoorbeeld al dingen doen. En jij moet nog racen. Dus je moet wel gefocust blijven. Ook de laatste kilometer dacht ik, je moet niet al aan dat je op het podium staat denken. Je moet doen en dan pas aantikken en dan sta je op het podium. Dus, ja. Ja, en dat is gelukt. Ja, ja, en na dit jaar is het, ja, dat maakt het zoveel mooier dat het zo'n zwaar jaar is geweest. En daarom sta ik de hele tijd te huilen. Maar, ja. Gefeliciteerd.